Met het programma Ons Echte Goud, dichterbij dan je denkt, wil de museumvereniging om 11 jaar zien wat de echte pronkstikken binnen in de Nederlandse musea. En wat ken je dan oors als het zwaard van Grutte Pier? Ik denk dat alle Friezen trots zijn op het zwaard van Grutte Pier. En Grutte Pier als symbool voor de Friese vrijheid. En het zwaard staat ook voor al die andere duizenden museumschatten die we hier hebben in Friesland. En daar zitten fantastische verhalen aan vast. Reedrieder Rintje Ritsma is bij de opening. Hij had wel wat met Grutte Pier. Toen zei mijn vader, we gaan naar een steen. Ja, ik zei, wat moeten we bij die rotsteen moeten we dat doen? Nou, achteraf blijkt dat de slag om Warns te zijn geweest. Warns is ook een klein plaatsje waar een gedenksteen staat en er staat op Leverdeer als slaaf, liever dood aan slaaf. En daar is de slag om Warns geweest met Grutte Pier. En ik kom nog heel vaak eens tevoren, dus ik word ook heel vaak toch weer herinnerd aan dat verhaal. Mag ik een hartelijk applaus voor Greg Shapiro. Acteur Greg Shapiro die had het boek How to be a Frisian schreven. Nevens hem stiet het zwaard van Grutte Pier symbool voor de inburgering in Friesland. Als je niet goed kan zeggen butterbrei en green cheese, wat dat niet is, een keer niet geen opperjokte Fries, dan kop eraf. Maar net elke nien weet van Grutte Pier af. Een zwaard? Van Grutte Pier. Van goud? Een zwaard. Van Grutte Pier of zo. Het zit in het Fries Museum. En wie is Grutte Pier? Weet ik net. Het echte zwaard ken je altijd zien in het Fries Museum.